Stefan de Krook, u staat hier in Oostende in de Oostenqueen. Vandaag 5-jarig bestaan van een champagnemerk van Romeo en Juliet. U doet daar wat mee? Wat doet u daar precies mee? Wel, Denis heeft me gevraagd om flessen te betekenen. Dus er zijn hier 5 flessen van een exclusief soort. Vraag me niet juist welke champagne, maar van Romeo en Juliet. Een speciale editie, waar dan er niet zoveel van zijn. Het zijn de laatste flessen die er nog zijn. En die beteken ik live hier met een speciale stift. En die worden vanavond geveild voor het goede doel. En dat is Oscar, dat is een brandwondencentrum. Ja. Wat staat er op de flessen? Wat tekent u daarop precies? Wel, ik heb mij laten inspireren door de bewoners van de Noordzee. Die wonen hier tenslotte redelijk dichtbij. En ik heb ze wel mijn eigen interpretatie gegeven. Dus het is de kwal, de inktvis, de krab, het zeepaardje en de garnaal. Die ik verwerkt heb tot mijn eigen stijl. En dat zijn eigenlijk diertjes die iedereen kent, maar als je ze eigenlijk nader bekijkt, zijn dat eigenlijk wel hele speciale dieren die redelijk griezelig in elkaar zitten, maar wel intrigeren. Waarom komt de organisatie bij u terecht? Dat weet ik niet precies, dat is via-via, maar ze vonden het tof, omdat ik veel live werk, op ruiten, op ramen dus, of op flessen, of op doek, of op panelen. En ze vonden het tof dat er live, dat de flessen live betekend werden, dat iedereen kon zien hoe het gebeurde, dat een extra waarde gaf aan de fles. Bent u daar fulltime mee bezig, met dat tekenen? Nee, ik ben niet fulltime bezig. Ik werk overdag in een reclamebureau, Groep Van Damme. En daar ben ik art director. Maar na mijn uren ben ik daar volop mee bezig. En maak ik ook canvassen en zo. En mag ik mij volgen op strook.be. Hoeveel is de fles nu waard, denkt u, wat u getekend heeft? Geen idee. Dat gaan de mensen moeten beslissen. Ik ben benieuwd. Even afwachten. Bedankt, Stefan. Ja,